10, alle doortreetje. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 24, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 34 en 30, 36, 37, 38, 30, 39, 40. Oeh. Wil ik naar meer? Ik ben het tel kwijt. Nou, praat me maar nooit op. Maar ik ben het tel kwijt. Ja, domme, alle, 1, 8, 6, 5. Dus nog meer.